Ik heb een heerlijke avond. Het is heerlijk te zien, een volle zaal en een grote musical. Les Miserables is mijn lievelingsmusical. Je hoort zo Broadway, West End, maar eindelijk is de Miserabele weer terug in Nederland. Maar in mijn droom had hij zijn droom. Het gaat eigenlijk over een man die lang heeft vastgezeten omdat hij eigenlijk een kleine misdaad heeft gepleegd. En eigenlijk een nieuw leven begint. Als burgemeester van een stadje. Hij ontfermt zich over een kind. En hij neemt dan de rol van vader eigenlijk op zich om Cosette te gaan redden en op te voeden en voor haar te zorgen. En Cosette, inmiddels een volwassen vrouw, wordt verliefd op een van de studentenleiders. En Valjean ziet de liefde bij zijn aangenomen kind en besluit om de studenten te gaan helpen. Ja, familie van Waardenburg, hè? Een jonge Limburgse jongen uit Kerkrade. En nu opeens speelt hij de leading man, de jongste Jean Valjean ter wereld. En hij neelt die rol. Alles wat hij zingt en wat Freek zingt, kunnen we wegdragen. Live muziek, het orkest, het geeft zoveel extra power aan de muziek. Het is heel bijzonder, ja. Ja, Bring Him Home. Bring Him Home vind ik het mooiste. Die hebben we zelf ook wel een keer gedaan. En I Dream the Dream. Nou, het geheel, het enthousiasme van de spelers. Ik vind On My Own vind ik wel een prachtig nummer, dus daar zit ik ook wel op te wachten. Les Miserables is de mooiste avond uit in het theater wat je op dit moment kunt beleven. Niet twijfelen, gewoon komen kijken. Zeker weten. Ja, anders mis je echt iets. Het is echt de moeite waard. En als die afgelopen is in Limburg, dan kom je volgens mij de eerste 20 jaar niet meer terug. Het is absoluut een aanrader, we hoeven niet eens te zeggen, mensen kopen de kaart al hè, en blijf dat doen.